Hi allemaal, leuk dat je kijkt naar deze video. We hebben Treasure X gekregen van Boti. Dat is een nieuw speelgoed waarmee je een soort van kunt schatgraven. Je moet eerst het blok uit het plastic halen. Zo. Dan vind je een schatkaart en een munt. Je moet deze even laten weken. Zo. En door middel van het muntje op de schatkaart te verplaatsen, kan je erachter komen welke schat jij gaat vinden in jouw Treasure X blok. Je hebt hier de schatkaart, en hier het muntje, en deze munt die past precies op één plek. Dus hier, in die van Aislinn zie je dat zij het blok met goud gaat vinden, omdat het muntje daarop past. Op nou, ik zie nog helemaal niks hoor. Oh, zie je nog helemaal niks hoor. Ja, op de achterkant staan ook de instructies van hoe het werkt. En het helpt dus als je het blok een beetje nat maakt. Aislinn heeft haar blok al bijna helemaal uitgegraven. Hij jutsel. Oh, zo. Er zit dus een gereedschapje bij waarbij je alle schatten eruit kunt graven. Mijn anker is al goed. Jouw anker is al, wauw, super goed gelukt. Nou, ik heb nog geen schat hoor. Mijne. Nou, je hebt daar je schatkist. En die moet je dus uit het plasticje halen, staat er op het instructieblaadje. Aislinn haar hoofd. Even mijn arm. Oh, ik wil mijn hoofd. Je moet alles inderdaad even een beetje nat maken. Het geeft wel een, ja, het hoofd. Het geeft wel een rommeltje. Maar dan komt er dus uit jouw schatblokken allemaal onderdelen. Van een poppetje wat je in elkaar kunt bouwen. Okay. Een skeletje. En een schatkistje die je nog uit kunt pakken. En dan kun je dat allemaal in elkaar bouwen. Oh, kijk, daar komt jouw schatkist aan. Dat moet je ook uit het plastic halen, dit lijf. Dat moet je ook uit het plastic halen, dat lijfje. Nou. Lukt dat zonder schaar of met? Met schaar. Oké, dan moet je even wachten. Wat vinden we van dit speelgoed? Het geeft wel een rommel. Superleuk! superleuk. Het geeft wel een rommel. Het is een beetje gericht op jongens, denk ik. Dus doe het buiten, want je ziet wat een... of doe er een dienblad onder of iets. Ah, Kelly, je hoofd is geinig. Ze vinden het heel leuk om met het schatgraven bezig te zijn. Ze zijn er ook echt wel even mee zoet. Kijk je hoofd nou, oké. En het is een soort van verzamelspeeltje. En pas ging ik zelf in de speelgoedwinkel op zoek naar een cadeautje voor een jongetje. En ik kon eigenlijk niet echt iets nuttigs vinden. Maar dit zou dan wel een leuke verjaardagscadeautje zijn waar ze even wat mee kunnen. Het is grappig. En aan het eind gaan we, als alles schoon is en uitgepakt, gaan we ze in elkaar zetten. En op mijn blog kun je straks het verslag hiervan lezen. Bedankt voor het kijken. Ik ben heel benieuwd of jij Treasure X al gevonden had in de speelgoedwinkel. En of jij zoiets ook leuk zou vinden. Of misschien juist helemaal niet, omdat je niet van troep houdt. Dat kan ook. Ja, want is er jouw hand? Oh, een skelettenhand gevonden. Ja. Oké, en wat vonden jullie van dit speelgoed? Superleuk! Ja? Superleuk. Alleen, ik moet alleen nog dit uit het plasticje halen. Oh ja, de plasticjes zijn een beetje lastig. Maar verder is het superleuk. Oké, doei doei. Dankjewel, Boti. Doei.